zit voor in keuren, hè? Zeer mooi. Willem, zou het daar zijn naar het Jongetje in het journaal, die in Oerderik, wie Dokkum naar Lauwersoog gaat. En wij hebben hier. Wie bent er? Midden op Lauwersoog en Lauwersoog wordt geassocieerd met Fisk. Nou, we hadden Kertjong, Garnaal met omkwam. Vast herkend net. En wie zo'n Joert Lauwersoog beleven toch? Ja, helemaal. En Willem, gisteren zwommen ze nog, hè? Gisteren zwommen ze nog. Dus even zien met je al hier vanuit Lauwersoog. Goedemorgen. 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 Waarmee kan ik u helpen? Hallo, wij zijn Willem en Bouke. We zijn van de Centrale As. En we hebben vandaag hier een afspraak. Ja. En wie ook alweer, Bouke? Met Jelle Bos. Met de heer Bos. De heer Bos. Ja. Sorry, ja, de heer Bos. Ja. Inderdaad. Ja, die is te vinden in de museumhaven. Ik loop wel even met u mee. Daar zit u de boten, daar is de museumhaven. Okay. Boven met die mast komen. Ja, klopt. Het boze weef, museumhaven. Hé Jelle! Oh, Die kant op. die komen binnen. Ja, dag. Jelle. Goedemorgen. Hier is hier een prachtig mooi plekje. Fantastisch hè? Hartstikke mooi. Welkom. Willem. Ja, Jellebos. Wat een mooie locatie. Wat treffen we Bouke en ik eigenlijk? Waar lijkt de oorsprong van jouw bedrijf? Nou, Beleef Lauwersoog is heel jong. Bestaat nog maar een jaar. De overige onderdelen, Camping Lauwersoog, Lauwersoog Water Events en het Boze Wijf bestaan al langer. Maar het samenkoppelen van de bedrijven eigenlijk sinds een jaar. En wat voor activiteiten doe je hier nou? Nou, je kan hier natuurlijk op ons park prachtige vakantie houden. We hebben huisjes hier ook aan het water, tentplekken, caravanplekken. Maar wat we ook vooral heel veel doen zijn feesten en partijen, evenementen voor bedrijven, voor families. We doen heel veel bedrijfsfeesten ook en activiteiten op de Waddenzee. Jullie gaan straks ook mee met een van onze snelle boten. Nou, we hebben ook grotere boten waar je prachtig met de hele familie op kan. Met barbecue, met excursies op een zandplaat, met een dagje naar Schiermonnikoog. Dat doen wij vooral ook heel veel in samenwerking met onze horeca hier aan het water. Maar de events, dat is vooral ook voor de lokale mensen hier erg interessant. En wat maakt die locatie nou zo uniek? Nou, wat ik al zei, we zitten in het midden van Nationaal Park Lauwersmeer. Aan de rand van Werelderfgoed Waddenzee. We hebben hier prachtige Noordoost-Friesland. We hebben Middelhumsterland. We hebben Nationaal Park Schiermonnikoog. We hebben Dokkum. Dat zijn prachtige locaties die we benutten. En wat is je verwachting van de centrale as? Ik heb er hoge verwachtingen van. Mensen kunnen nu sneller in dit prachtige gebied komen. Vooral vroeger was het stukje van Lauwersoog tot en met Leeuwarden of Drachten. Nou, dat deed je soms bijna net zo lang over als van Leeuwarden naar Amsterdam. Dus ik vind het fantastisch. En waar lijkt precies je doelgroep? Onze doelgroep zijn mensen die graag Werelderfgoed Waddenzee en Nationaal Park Lauwersmeer, die dat willen beleven, ook bij minder weer. Kijk, met mooi weer is alles mooi, maar met slecht weer dan onderscheiden gebieden zich echt. En de Waddenzee is zo fantastisch mooi. De mensen die hier komen, komen daar bewust voor. En dat varieert van zomers tot de gezinnen met kinderen. En het voor- en naseizoen nog wat actievere rustzoekers en de 60-plussers. Dus we hebben een breed palet aan mensen met eenzelfde doel. Onze ambitie is om hier evenveel mensen op een regenachtige dag in februari te hebben als op een zonnige dag in augustus. Uitbreiden vind ik niet investeren. Zoals meneer Fischer van de Werf zei, ook vaak geciteerd door Jan-Michiel van der Gang. Investeren is een gebrek aan zelfbeheersing. Ik vind dat we eerst nu met z'n allen dit gebied op een positieve manier moeten uitponden, moeten benutten. Dat is mijn ambitie. Dat we hier ook met mindere weersomstandigheden meer mensen krijgen die hier bewust voor dit gebied komen. En wat is de meerwaarde van de recreatieve sector van de centrale as? Bereikbaarheid en nog mooier zicht op de natuur. Er zijn verschillende plekken bij de centrale as dat je wat hoger rijdt, 3 meter hoger. Nou, je hebt fantastisch uitzicht, hè? Bij Veenwoude ook prachtig mooi uitzicht over het Friese land. Dus dat, de beleving van de rit, ik vind dat heel mooi. En de bereikbaarheid, je bent nu sneller op je plek van bestemming. Hier is dat Bouke. Goedemorgen. Goedendag. Willem. Oké. Jo willen wel ineens in mijn huis te varen? Nou ja, dat kan best. Dit maar gewoon hadden. Ja, dat moet je maar. Dat dit even. Ja. Hier wordt het allemaal.
Lauwersoog. Hier ben je goed. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Blieft dat het voelen, hè? Ja, Ja. Willem. Peter Nel. Boukes. Hallo, Peter Nel. Oh jongen, wat een tuk zegt hier. Klopt. Hartstikke mooi. We hier al even bellen, maar mij weer eraan een stukje meer rijden. Ja, natuurlijk. En hier even een optie maar wegblijven. Ja, gaan jullie gang. Welkom. Wij zijn 6 jaar geleden begonnen. We hebben eigenlijk een ander bedrijf ook nog erbij. Dat is de Tender. Daar varen we mee dagjes uit op de Noordzee. Kabeljauw en makreelvissen. Daarvoor zijn we hier naartoe verhuisd. En toen 6 jaar geleden, toen zei Frank van zullen we een ijskookkarretje kopen. En zo is het eigenlijk begonnen. En toen hebben we 2 tuk-tuks gekocht. En toen zeiden we nou, we kijken wel hoe het gaat en hoe het komt. En uiteindelijk is het uitgegroeid tot een heel tweede bedrijf. En met 14 tuks op het moment. En een eend en een DAF en een tuk sprinter. Ze ben je naar het noorden komen om te ondernemen. Maar van waar dus precies deze stap? Mijn man die wilde heel graag sportvisser worden. Die wilde een boot kopen. Die wilde de vrijheid op zee ervaren. En er stond een boot te kopen in Lauwersoog. Dus toen uiteindelijk zijn we eerst een paar jaar heen en weer gereden. En toen uiteindelijk zijn we in Dokkum komen wonen. En nu al 14 jaar in Lauwersoog. Want de tuk-tuks die rijden normaal in Aziatische landen. En je hebt ze hier al hierheen importeerd? Nou, er zit een importeur in Nederland. Maar het zijn geen Aziatische, ze zijn van de Vespa-fabriek. Het zijn Italiaanse Piaggio's. Want hoe snel groeide de ver hier van de tuk-tuks? Je bent met 4 begonnen en je had er nou dus 14. Ja, we hebben er nu 14 en het is eigenlijk heel snel gegaan. Mensen waren enthousiast, vonden het leuk. En ja, dan ga je er automatisch nog maar weer eentje bij kopen en nog maar weer eentje. Maar 14 is genoeg hoor. En wat bieden je de meesten precies qua ver hier? Een gezellig dagje uit hier in de omgeving. En ze zien de omgeving op een heel andere manier. En wat voor mensen maakt zich er gebruik van? En wat zijn de reacties daarvan eigenlijk als ze bij weer komen van zijn ritsje? De mensen die er gebruik van maken, dat zijn de mensen voor een vrijgezellenfeestje of een trouwerij of een familiefeestje of een bedrijfsuitje. Ze komen hier een beetje giechelend binnen vaak en ze komen gierend van de pret eigenlijk weer terug. Dat is wat ik heel vaak meemaak en dat maakt het ook ontzettend leuk om te doen. De tuk-tuks die ga ik al heel wat uitstapjes maken. Ik met BN'ers dat we samen heen en er zijn al hier verschillende mensen. Ja, klopt. En dat maakt het ook wel heel erg bijzonder. Vooral inderdaad naar André Rieu was helemaal te gek. Ja. En een uitstapje, dat wordt natuurlijk de handelsroute op 1 oktober. Ja, wat zullen de tuks daar doen? We gaan heen en weer rijden met de mensen. Ze mogen meerijden met chauffeur, zeg maar, als een soort taxi. En wat maakt de onderneming in deze hoek van Friesland nou zo mooi? Wat ik zelf vind en waar ik me elke keer weer over verbaas is dat het hier nog zo mooi is en zo ongerept. En het is eigenlijk nog één groot geheim. Maar het mag wel een beetje meer niet geheim wezen, omdat we dan meer toeristen krijgen. En in welke mate zal de centrale as van invloed wijzen op de recreatieve sector in Noordoost-Friesland? Ja, je bent er sneller natuurlijk. Eigenlijk zeggen de mensen altijd dat het vanuit Amsterdam verder is hier naartoe als van hier naar Amsterdam. En dat zal zo alleen maar beter worden, denk ik. Wat zullen we krijgen? Geen idee. Elektricaat. Maar we realiseren dat die vol zijn. Hey. Beleef. Even die rare hoek. Beleef het Lauwersoog. Beste mensen, je mag net denken dat Bouke en ik het alleen nog maar op eten. Hij kun camera mensen gewoon ontdekken, dus wie zet het notspul even uit. Heren, dames, had het gesmaakt? Ja jongens, super. Maar het is hier man. Ja, Wat een product wordt hier weer. Een goede bakker erbij, dat is heel dat is de helft, hè? En dan een bak. Kom in buurt zetten. Nou, dat mag maar even. Ja. En ik begreep dat deze man is verantwoordelijk voor de kwaliteit bij de tafel. Ja, Ik ben tot doen. compliment. Alderke wel.
binnen kwart na oktober is de centrale as klaar. Wat denken je als Lauwersoog daar voordeel bij te hebben? Komt 20 jaar te laat. Wie is dat echt? Ja, dat is echt waar. Als je ziet hoeveel mensen daar hier in deze buurt al vertrokken zijn naar Drachten en Heerenveen. Uit Eijum hier uit Lauwersoogweg. Die allemaal dichter naar de Grote Weg willen. En nou de centrale as er komt, dan hebben ze straks het voordeel van. Geloof ik vast. Maar hij komt, leeft het hier al in Lauwersoog? Ja. De meeste Lauwerzogers die zijn aangewezen op, als we naar Amsterdam toe gaan, moeten we over de straal af straks. Ja. Dus we gaan niet meer over de Groningen kant, we gaan nou over de Friese kant. Kwart zijn van wie bent dichter bij de rest van Nederland kan. Ja, eigenlijk wel. En er zijn niet veel Groningers die zo vaak naar de centrale as komen kijken als ik. En ik vind het fantastisch. Dan zit Janneke, doe je al heel schoft. Hoeveel jaar uit? 38 jaar. 28 jaar. Wat voor soort mensen komt hier op het moment op Lauwersoog? Waar komen ze al bij? Kijk, Tomeling een heel berg Belgen. Ik ken ze al, iedere 4 auto's die je ziet rijden is een Belg bij. Duitsers sowieso al een hele hoop. Maar Belgen die hebben dit ook gevonden. En dan gaan we aan hier in oktober en hij heeft ambitie om op een centrale huis hier in beeld te brengen. Nou, we zijn er wel mee bezig geweest met onze promotieteam. Om dat voor promotie en zo, om daar een mooie stand neer te zetten. En dat komt wel dichterbij. Je rekening wel op je. Ja, natuurlijk. Als je helemaal A zegt, moet je ook B. Dit is het einde van het Njontje journaal en mijn zwembroek luidt klaar en die zwembroek. Bedankt voor het zien. Graag naar de vorige keer.